Goedenavond iedereen. De derde keer dat we een webinar organiseren, ook al gruw ik van die term. Dus we kunnen het ook gewoon lezing of praatje noemen. Deze keer, we hebben voetmeesterpad gehad en ringslang. En nu hebben we gekozen om het eens over een salamander te hebben. Een salamander waar ik zelf eigenlijk al heel veel tijd in gestoken heb en plezier aan beleefd heb. Maar het zal deze keer een keer niet zo heel veel gaan over mijn eigen onderzoek in Merelbeek, omdat we dat eigenlijk al veel gebracht hebben. Dus we kunnen hele avonden, weken, dagen praten over vuursalamanders. We gaan het vanavond dus proberen niet zo lang te laten worden, maar we hebben een keuze gemaakt voor een aantal topics die we relevant en hopelijk ook interessant vonden voor jullie. Ik zal meteen overgaan naar de inhoud van de dag, als mij dat lukt tenminste. Ja. We zullen af en toe een keer van spreker wisselen. Eerst zal ik het zelf eventjes hebben over de familie van onze vuursalamander. En ook wat er allemaal binnen die soort allemaal aan variatie en ondersoorten bestaat. En daarna komen we weer dichter bij huis. Dan zal Bert een stukje vertellen over de ecologie van de soort, levenswijze, leefgebieden en ook bedreigingen. Dan zal ik opnieuw het woord nemen om het over het meetnet te hebben, de monitoring die sinds 2016 loopt. Daarna is de beurt aan Loïc. Loïc heeft een artikel in Natuurfocus gepubliceerd over de populatie in Soniewoud. Dus we gaan het toch wel ook over één populatie specifiek eventjes hebben. Alleen maar is dat een populatie die in tegenstelling tot sommige andere niet zo fantastisch doet, waar er dus wel een mooie case voor te stellen valt in verband met bedreigingen en beperkingen in het doen en laten van die soort. En dan daarna komt er nog een stukje populatieonderzoek waarin dat ik zelf mijn inbouwpadje zal opzetten en zal vertellen welk project dat we nu lopen hebben, welk onderzoek dat we in de context daarvan doen. En dan op het einde laten we jullie aan het woord met vragen, maar jullie kunnen ook tijdens de hele praatshow die eraan vooraf gaat in de chat al vragen beantwoorden. Als dat wat kortere, kleinere vragen zijn, zullen we ze al meteen proberen te beantwoorden. Als er wat meer omstandig antwoord nodig is, zullen we die opsparen en dan op het einde behandelen. Wat ik vergeten ben, is eigenlijk te beginnen met te zeggen wie ik ben. Ik ben Jeroen Spijbroek. Ik ben de voorzitter van de HILA-werkgroep, de amfibieën en reptielen werkgroep van Natuurpunt. En dus nu weer iets meer dan een tijdje geleden gaan we op en neer in de tijden van COVID-toestanden en de mate waarin dat we al dan niet elkaar het levende lijven kunnen zien. En daarom doen we het voorlopig nog eens langs deze weg. Oké, ik denk dat ik daarmee alle huishoudelijke mededelingen gedaan heb en dan gaan we maar van start. Ik zal dus eerst iets vertellen over de familie van onze vuursalamander. En dan eigenlijk niet de hele familie, want dat is de salamanderidee in het Latijn. Daar zitten ook onze watersalamanders in, maar we gaan het een beetje hebben over de naaste verwanten. Binnen het genus Salamandra zijn er een aantal soorten die zwart zijn met vooral gele, maar soms ook rode vlekken. En de Salamandra salamandra, de vuursalamander, waar we het vooral zullen over hebben, bevolkt eigenlijk een heel groot stuk van Europa. Dat gaat van het zuiden van Spanje tot noordwaarts halverwege Duitsland. En dan in het zuiden naar het Oostenmeer ook tot de Peloponnesos, dat schiereiland in het zuiden van Griekenland. Maar ook in Italië, niet in Sicilië, maar wel tot helemaal in de teen van de Italiaanse laars. En er zijn nog drie andere geelgevlekte soorten die vroeger ondersoorten waren van de vuursalamander, maar ondertussen opgesplitst zijn. En sommige hebben ook hun eigen ondersoorten. Op Corsica zit er een apart geval.
die vaak, zoals dat je op het fotootje kan zien, zo nogal kaarsvetachtige, druppelende vlekken kan hebben. Een beetje plompere soort. In Noord-Afrika, dan vooral Marokko en Algerije, zit de Noord-Afrikaanse vuursalamander, die soms ook mooie rode vlekken kan hebben. En dan in het nabije oosten, in Israël, Libanon, Turkije, Iran, Irak, en misschien vergeet ik nog wel een land daar, zit er ook nog een andere soort. En dan iets dichter bij ons, in de Alpen, zitten er ook nog twee vlekkelozere soorten. Salamandra atra, dat is de Alpenlandsalamander. Die zit in het gros van de Alpenas, zelfs tot en met de Dinarische Alpen. Dat zijn de Alpen langs de oostzijde van de Adriatische Zee. Dus dat gaat dan tot in Albanië. En in een heel klein gebiedje op de grens tussen Italië en Frankrijk hebben we dan ook nog Lanzas Alpensalamander. Die lijkt daar heel goed op, maar eigenlijk is het echt wel een ander beest. Groter, meer prominente ogen. En die heeft een heel klein leefgebied. Als we dan naar onze studiesoort zelf kijken, de vuursalamander, negeer eventjes de blauwe kleur die voor de Corsicaanse soort er staat, dan zien we dat dus de vuursalamander eigenlijk een Europese soort is. Hè. Die anderen zitten nog wel een beetje buiten Europa, maar dus een redelijk grote verspreiding. En binnen die soort is er ook een hele waaier aan ondersoorten, die ook mooie variatie hebben, wat dat eigenlijk die soort ook zo aantrekkelijk maakt. Waarvan de twee die hier nu al op het scherm staan, eigenlijk het gros van het verspreidingsgebied inpalmen. Dus salamandra, salamandra, salamandra. We moeten dan met drie woorden spreken als we het over ondersoorten hebben. Die zitten eigenlijk in Centraal-Europa en ook het heel het zuidoostelijk deel, dus de Balkanlanden. En dan hebben we aan het westen de ondersoort terrestris. En dat is ook de ondersoort die we bij ons hebben. Daar zijn de vlekken op de rug vaak gearrangeerd in twee stippenlijnen, zo je wil. En nu haapt er iets. Ah, nee. Oké. Als we dan wat naar het zuiden gaan, hebben we in Italië een ondersoort die Italianen uitspreken als Gioli. En dat is meer met golvende banden, zeker in het zuiden van Italië. In de Balkan hebben we dan nog Werneri in Griekenland en Berkovi in Bulgarije, maar dat zijn een beetje meer dubieuze ondersoorten. Maar eigenlijk ligt de kern van de variatie eigenlijk in Tiberisch Gierland, Portugal en Spanje. En daar is er dan nog een keer een hele waaier aan ondersoorten. Sommige die redelijk wat rood pigment kunnen hebben. In het noorden, in de Pyreneeën, onder andere lang gestreepte vormen. En daar dan in het Cantabrisch massief, Bernardesi, hebben we dan een heel deel populaties die levend barend zijn. Ik ga eventjes voor het gemak die term gebruiken, alhoewel dat strikt genomen geen echte levend barendheid is. Hoe dat dan in het gros van de verspreiding van de soort eraan toe gaat, is op een andere manier, namelijk met larven. Maar daar zal Bert straks nog iets over zeggen. En ik denk dat dit voorlopig dan mijn laatste slide is en dat Bert nu eventjes overneemt. Voilà, goedenavond iedereen. Ik hoop dat dit gelukt is. Ik denk het wel. Ik ben Bert van den Bos, secretaris bij de Gila werkgroep. En ik ga iets meer vertellen over de ecologie. En daaraan vast ook enkele bedreigingen voor de vuursalamander. We gaan beginnen met een beetje het habitat voor te stellen waar de vuursalamander in vertoeft. Vooral in onze contreien dan. Een typisch beukenbos met een mooi langzaam stromend beekje of grachtje erdoorheen. Dat is eigenlijk het ideale habitat voor de vuursalamander. Je ziet wat mospakketjes aan de zijkanten. Dat is eigenlijk hetgene waar ze het liefst vertoeven. Je ziet hieronder die insert. Zie je het kopje van een vuursalamander tussen de wortels buiten komen. Dat is dadelijk ook de verklaring waarom ze zo graag beukenbomen hebben. Er zijn heel veel holtes tussen de wortels te vinden.
Dus daar vinden ze heel gemakkelijk schuilplekken. Dus verder, wat ze vooral nodig hebben, is ook een voorplantingsbiotoop. En bij deze is dit dus vooral proper water is het belangrijkste. Liefst nog wat zuurstofrijk ook. En daar kunnen dus, het ideale is eigenlijk mooie bronbeekjes doorheen een glooiend landschap. Zoals we in de Vlaamse Ardennen wel eens terugvinden. Op andere plekken is dat wat anders en kan dat bijvoorbeeld ook een grote bospoel zijn. Dus stagnerend water is ook wel bruikbaar. Is misschien iets minder optimaal, maar als er niks anders voorhanden is, dan maken ze daar ook graag gebruik van. Het belangrijke punt aan de vuursalamander is dat die graag in het bos zit. Het is echt wel een bossoort. Zeker bij ons, in onze contraille toch. Dat is vooral ook omdat daardoor ook minder concurrentie is van allerlei andere organismen, andere amfibieën en dergelijke. Omdat door de beschaduwde poelen daar iets minder leven in terug te vinden is. Want als er anderen op het toneel verschijnen, heb je bijvoorbeeld hier onze bruine kikker, die als het op het juiste moment van het jaar beide soorten tevoorschijn komen, nogal eens zich durft te vergissen. Wat dat kan leiden tot vuursalamanders die gewoon, laten we zeggen, gemolesteerd worden door bruine kikkers. Er is bijvoorbeeld een geval geweest waarbij dat er een bospoel de randen daarvan volledig opengekapt waren. Je ziet dan ook hier de eendekroos op het water. Dat ook een direct gevolg is van meer zonlicht op het water. En dus de bruine kikkerpopulatie is daar geëxplodeerd. En daar werden toen zeer veel dode vuursalamanders gevonden. En dan dachten we eerst van, die beesten kunnen niet goed zwemmen. De wanden zijn te steil van de poel. Maar dat is allemaal niet waar. Een vuursalamander kan best goed genoeg zwemmen. Maar als er 2 à 3 bruine kikkers op de rug hangen, daar kunnen ze niet tegen. En dan verdrinken ze uiteindelijk gewoon. Dus, dat is een van de bedreigingen die bijvoorbeeld kunnen voorkomen. Dus habitatvernieling door boskap of dergelijke. Dat is dus zeker niet gewenst. Maar ze hebben niet dadelijk grote bospoelen nodig. Ze hebben niet dadelijk bronbeekjes nodig. Soms is het gewoon een gracht die voor een gedeelte van het jaar zelfs droog valt. Ook prima. Er kunnen grachten zijn met stagnerend water. Er hoeft geen stromend water te zijn. We hebben hele grote, goede populaties in bossen zitten, waar het er eigenlijk alleen maar dit soort grachten voorhanden is als voortplantingshabitat. En dat gaat eigenlijk heel goed. Je ziet wel telkens weer terugkomen dat beukenbossen toch de voorkeur genieten. Hier zitten we in de foto bijvoorbeeld een plas vlakbij eigenlijk eerder een soort van karrespoor, waar ook gewoon gebruik van gemaakt wordt. Eigenlijk zijn het zeer opportunistische dieren. Ze zetten ook niet dadelijk al hun larven af op één moment of op hetzelfde moment. Ook niet altijd op dezelfde locatie, alhoewel ze niet zo heel mobiel zijn. Dus heel veel rondlopen gaan ze niet doen, meestal. Maar dit is bijvoorbeeld een plas waar elk jaar larven op worden afgezet en die elk jaar zeer vroeg droog valt of waar de boer met zijn tractor nog eens doorrijdt. En waar dus een voorplanting gewoon telkens mislukt. Maar dat blijft gebruikt worden. Ook hier zit je bijvoorbeeld een gracht, of een, ik weet niet in dit geval niet wat het juist is, of een beekje of een plas, die zo goed als opgedroogd is. En je ziet hier onderaan de larven zitten. Ze zien er al redelijk groot uit, dus ze zullen wel kort bij het moment van metamorfose zijn gekomen en kunnen dan het water verlaten. Van het moment dat die plassen droog vallen, warmen die ook meestal wat meer op en verloopt de snelheid van metamorfose soms ook gewoon wat sneller. En kunnen ze dus prima aan land gaan. En dat is redelijk, moet ik het zeggen, opportunistische dieren wat dat betreft. Voilà, een typische landhabitat, laat me zeggen. Typisch beeld daarvan. Een boom met zeer veel holtes rond de wortels. Verder een vrij open beeld van het bos. Er hoeft zeker niet heel veel ondergroei te zijn. Soms lijkt het wel eens ook wel de voorkeur hebben van een iets opener beeld te hebben.
En wat ook belangrijk is in een bos voor vierslamanders, is veel doodhout. Dus dat geeft ook weer plekken om zich onder te verschuilen. Je moet het zo bekijken bij vuurslamanders. Wat ze eigenlijk nodig hebben, is enerzijds water om zich voor te planten. En anderzijds een plek waar dat ze redelijk vochtig zitten, koel zitten. En dat het hele jaar door ongeveer. Dus dat kan in andere gebieden in de bergen of dergelijke, kunnen dat gewoon ook rotsen zijn. Er zijn populaties die zelfs tot boven de boomgrenzen in Iberië voorkomen. Dus het bos is geen must, maar wel eigenlijk koele, vochtige plaatsen. En dan zeg ik vochtige plaatsen, maar dat mag ook niet te nat worden. Want we hebben soms bossen hier liggen waar dat je op het eerste zicht zou zeggen van oh, geweldig mooie, propere beekjes of grachten lopen hier. Maar dat zijn dan broekbossen met wilgen, zwarte uils, populieren. En het probleem daarbij is, daar vind je nooit geen vuurslamanders, omdat het in de winter gewoon te nat wordt. Van het moment dat die dieren, dat die bossen eigenlijk gewoon tot aan het maaiveld, laten we zeggen, helemaal onder water komen te staan, zijn ze niet meer geschikt voor de vuurslamander. En het moeten ook niet altijd beuken zijn. Je ziet hier een mannetje vuurslamander dat boven komt kijken tussen de Amerikaanse eikenbladen uit. Dus een bos met heel veel Amerikaanse eiken. Maar met wel een beekje waar wat kwelwater omhoog komt, heel veel dood hout aanwezig. En het bos is eigenlijk al waarschijnlijk een heel oud bos, alhoewel het regelmatig gekapt wordt. En ondertussen heraangeplant werd met Amerikaanse eiken, maar ze kunnen zich daar toch nog altijd handhaven. Dus zolang er verstopplaatsen voorhanden zijn, is het prima. Het moet ook niet midden in het bos zijn, dus bijvoorbeeld de bosrand, alhoewel die bomenrij van beuken hier misschien wel helpt om toch wat meer schaduw te geven ook op deze plekken. Maar ook dit soort paadjes met een gracht erlangs is prima om vuurslamanders terug te nemen. Iets meer over de voortplanting. Je ziet hier twee salamanders op elkaar zitten. En intuïtief denkt iedereen meestal van het mannetje zit boven, het vrouwtje zit onder. Bij vuursalamanders is dat dus niet het geval. Vuursalamander mannetje zit bij deze onderaan. Je gaat eerst het vrouwtje wat achtervolgen, probeert zich daar onderin te werken. Met zijn kop onder de kin te wrijven van het vrouwtje. En als zij wat gewillig is, of het wat beu is en het maar gewoon opgeeft waarschijnlijk, dan kruipt hij er dus gewoon onderin. En hij probeert dan met zijn voorpoten, de voorpoten van het wijfje te omklemmen. En dan is de sport erin bij de vuursalamanderseks om eigenlijk gewoon een spermatofoor, of laten we het gewoon zijn kwakje noemen, af te zetten op de bosbodem. En het vrouwtje moet er dan over gemanoeuvreerd worden en zij neemt dat zaadpakketje dan op. Dus nogal een redelijk omslachtig proces, maar ja, het lukt toch wel. Ze zijn nog lang niet uitgestorven, dus ze zijn er toch redelijk bedreven. Voilà, na een zekere periode van incubatie, laat me zeggen, komt dan de afzet van larven. En de vuursalamander is eigenlijk wel een speciaal soort amfibie. Zijnde omdat, ja, Jeroen zei er straks al dat sommige soorten, ondersoorten zelfs levendbarend kunnen zijn. Meestal is dat niet het geval bij vuursalamander, maar wordt er wel een stadium die bij de meeste amfibieën wel voorkomt overgeslagen. En dat is dat de eiontwikkeling volledig gebeurt in de baarmoeder bij het vrouwtje en niet in het water, gelijk bij andere amfibieën dat het gebeurt. Dus de bevruchting gebeurt zoals bij andere salamanders, maar de eitjes worden dan... eigenlijk wordt er nog een eitje afgezet, want je ziet hier een doorzichtig vliesje waar een kleine larve in zit. Maar dat vliesje barst na enkele seconden of enkele minuten open. En dan komt het larfje vrij. Dat hoeft ook niet zo te zijn. Het kan ook perfect zijn dat dat vliesje al gebroken is in het vrouwtje zelf en dat er gewoon een levende larve tevoorschijn komt. Dus hier, het is moeilijk te zien, maar het is wel degelijk in het water. Dus ze zit hier in een klein grachtje. De kop is nog boven water en de rest zit eigenlijk op misschien 5 centimeter water in een gracht. En meer is er niet nodig. Voilà, dus daarna hebben we dan kleine salamanderlarfjes rondzwemmen. Het zijn heel gemakkelijk te herkennen aan de
lichte of gele vlekken aan de poten. Aan de basis van elke poot is er een lichte gele vlek te zien. Die later ook gewoon als gele vlek blijft doorbestaan bij de adulte vuursalamander. Je ziet hier ook rood omcirkeld zijn weer vuursalamanderlarven. En in het midden zien we de alpenwatersalamander, een mannetje. Dat is nog wel degene die we het meeste tegenkomen, omdat die ook nogal een redelijk veel soorten waters kan voorkomen. Dus ook in bospoelen en in grachten in het bos wel kan voorkomen. Dus er kan ook wel wat predatie zijn van zulke soorten op vuursalamanderlarven. Maar het is dus belangrijk dat er niet te veel andere predatoren in het water aanwezig zijn. Dat is nooit echt gewenst voor vuursalamander. Dus. Voilà, nadat er metamorfose is gebeurd, dat is dus afhankelijk van de omstandigheden. In sommige bronbeekjes of bronpoelen, waar er een constante temperatuur, vrij koel water is het hele jaar door, daar kan die metamorfose zeer traag verlopen. Op andere plekken waar er opdrogende plasjes zijn, zoals ik er straks zei, kan dat dus vrij snel gebeuren. En we zitten hier dan, er is een jonge vuursalamander, die niet lang geleden uit het water gekomen is waarschijnlijk. Typisch zijn ook zo die vlekken op de rug die nogal redelijk met elkaar verbonden zijn. Die naarmate ze groter worden, ouder worden, breken die vlekken meer op een strepenpatroon meestal bij deze ondersoort. En qua grootte zijn die ongeveer 4 centimeter groot, meestal die heel jonge vuursalamanders. Voilà, ook iets meer over het voedsel wat ze gebruiken. Wat eten ze? Wat we vooral tegenkomen als we ze tegenkomen in het veld, zijn salamanders die bezig zijn met regenwormen te eten of slakken. Dat is nog wel een redelijk gevecht soms om dat binnen te krijgen. Dus daarom dat we dat ook soms tegenkomen. Ze zullen waarschijnlijk even goed redelijk wat insecten en spinnen en dergelijke tussen bedden eten. Maar dat is waarschijnlijk met één hap snel weggewerkt. Dus dat, dat zie je niet zo vaak uit. Echt. Maar in gevangenschap eten ze ook zeker kleine krekeltjes of dergelijke. Vlakken, zoals je hier ziet, soms is er wel een beetje een overschatting van wat ze binnen kunnen krijgen. Ik heb het al een paar keren gezien. En lijkt zo dat ze zelfs het lekker vinden om gewoon de slijm van de slak binnen te spelen. Want deze krijgt hier uiteraard nooit op. Voilà, ook een beetje iets over de interactie van vuursalamanders. Meestal in het najaar, in de herfst, durven mannetjes wel eens te gaan vechten met elkaar. Het is een beetje raar soms. Ze kunnen ook heel vredig langs elkaar blijven zitten op enkele tientallen centimeters, zonder dat er iets aan de hand is. Maar soms is er een soort van territoriaal gedrag. En beginnen ze dan te vechten. Dat kan soms redelijk hevig zijn. Dat kan minutenlang doorgaan. Totdat een van de twee eigenlijk gewoon opgeeft en het afdruipt en wegloopt. De andere kruipt er dan meestal nog een tijdje achteraan. Maar op het moment dat het duidelijk is dat dat de ene de aftocht blaast, is het gevecht voorbij. En het zal waarschijnlijk iets met territorium te maken hebben, maar exact komt het niet. Dan wat er een beetje bij aansluit, als vuursalamanders het niet zo naar hun zin hebben, dus tijdens gevechten of als ze worden aangevallen door een ander dier of als er op getrapt wordt bijvoorbeeld op een vuursalamander, dan gaat er hier van die witte melkachtige vloeistof uit de klieren tevoorschijn komen. Men zegt dat die zelfs dat gif kunnen wegspuiten tot een meter ver. Ik heb dat nog zelf nooit meegemaakt, maar dat wordt beweerd. Dus dat is die witachtige, schuimachtige substantie die er zit. En dat is een soort van gif om anderen af te schrikken. Voilà, dan komen we tot bij onze een van de laatste slides. En dan gaat het over nog een heel grote bedreiging die de laatste 10 jaar is opgedoken. Ongeveer rond 2010, 2011 is in Nederland in één keer een populatie die zeer goed werd opgevolgd, volledig in elkaar gestuikt. 99% van de dieren zijn daar ineens verdwenen. Tegen 2013 is men daar de oorzaak van kunnen achterhalen. En dat bleek een schimmelziekte te zijn. Dus de schimmel Batrachochytrium salamandrivorans, die daarvoor zorgt.
Die komt van origine uit Azië. Komt daar, leeft daar eigenlijk samen met de plaatselijke salamanderpopulaties, die daar misschien af en toe al wat ziektebeelden van kunnen ontwikkelen, maar die daar eigenlijk vrij goed mee kunnen samenleven. Maar van het moment dat die hier bij ons opduikt, geeft dat zeer desastreuze gevolgen. Dus we spreken nu wel van een coronacrisis, maar voor de salamanders is dit echt gewoon een soort van apocalypse als dit uitbreekt. Je ziet hier het ziektebeeld, dat is wel een heel erg geval. Dus eigenlijk wordt de huid letterlijk weggevreten door de schimmel. Dieren zien er ook vanaf, kunnen zelfs overdag dan aangetroffen worden als ze stervende zijn, kronkelend op een pad bijvoorbeeld. Het is niet altijd heel duidelijk, zo erg een aanpassing. Soms is dat iets minder opzichtig, maar ja, ze sterven er altijd wel van. Dus zeer gevaarlijk. We gaan er nu niet heel hard over uitweiden, want we kunnen wel een hele avond babbelen over deze gevaarlijke salamanderziekte. Misschien een beetje aangeven nog hier van waar het ongeveer op is. Een beetje een kaartje proberen te duiden. In Zuid-Nederland, Nederlands Limburg, de populaties daar dus zijn aangetast. Maar ook inmiddels in België en de omgeving van Luik. Dan ook in de Eifel, noord- en zuidelijk deel van de Eifel, zijn heel wat uitbraken. En ook in Duitsland, ergens in het Ruhrgebied, is er ook wel een redelijk grote uitbraak. En dan vrij recent, ja, rond Dinant is er nog een kleine uitbraak geweest. In Nederland nog een aantal poelen waar ook andere salamandersoorten werden aangetast. Dus het hoeft niet alleen vuursalamander te zijn. En dan recent in 2020 in Beieren ook, in Duitsland, er twee uitbraken zijn vastgesteld. En dan is er eentje die niet op de kaart stond, dat is nog in Catalonië. Daar is ook door een introductie van uitheemse salamanders die uitgezet werden, is er daar ook een uitbraak van salamandrivorans teweeggebracht. Dus zeker niet om mee te lachen. Zeker voorzichtig mee zijn. Dus we willen nog eens hameren op het hygiëneprotocol. Even duidelijk maken dat eigenlijk het verboden is om inheemse amfibieën te hanteren. Als jullie meedoen aan onderzoek en meewerken met HILA en dergelijke, kunnen jullie uiteraard een vergunning vastkrijgen om fuiken te zetten, om vuursalamanders te tellen en dergelijke. En dan wordt er ook een hygiëneprotocol meegedeeld, dus dat gaat jullie dan ontvangen. Verder misschien nog even meegeven van als er dode salamanders worden gevonden. Dat hoeft nu natuurlijk niet iemand de ene te zijn die gewoon is platgereden door een auto. Dan weten we de doodsoorzaak meestal wel. Maar zijn er verdachte salamanders die men vindt in een bos ergens, probeer die dan zeker even bij te houden. Eventueel een diepvries te steken. En er is een heel protocol om die tot bij de juiste onderzoekers te brengen. Laat ons gewoon iets weten en dan helpen jullie dat nu verder. Voilà, dat was het ongeveer voor mijn deel. Dus dan geef ik nu het woord terug aan Jeroen. Ik hoop dat dat gelukt is om terug het scherm over te nemen. Anders zal er wel iemand een gil geven. Ik heb ondertussen eventjes de link naar de pagina op de website van Agentschap Natuur en Bos in de chat gezet, waar dat onder andere ook het hygiëneprotocol door gelinkt aan vasthangt. Het volgende stukje gaat over monitoring. Sinds 2016 is er voor heel wat soorten zijn er meetnetten gestart. En sommige soorten zijn recenter gestart, maar vuursalamander was al in dat jaar een van de eerste die mee werd opgenomen. En dat bestrijkt eigenlijk het volledige voorkomen van de soort in Vlaanderen. Dus het zijn eigenlijk alle populaties die we willen opvolgen. Onder andere om de vinger aan de pols te houden rond ziekteuitbraken, dat we dus niet moeten in situaties terechtkomen waar dat we naar een bos gaan en zien van, tja, vroeger zaten er hier veel salamanders en nu zijn die weg. Wat is er gebeurd? Wanneer is het gebeurd? Dus dat we uitbraken ook de acties zouden kunnen ondernemen om uitbraken in te perken door bijvoorbeeld eventueel bosgebieden al dan niet tijdelijk af te sluiten voor publiek of onderzoeksdaden te kunnen stellen als er een uitbraak zou zijn. Voorlopig gelukkig nog niet. Maar dus nu hebben we een mooi meetnet waar dat dus
een heel deel van de mensen die dit praatje nu volgen hard aan meewerken. En dat houdt in dat in elk bos er in de herfst jaarlijks 2 keer een vaste route afgewandeld wordt bij geschikt weer. Dat wil zeggen, 's nachts, als het niet te koud, niet te warm is en vooral hoge luchtvochtigheid, wat dan meestal regenweer betekent. En dan gaan we dus met een hele groep van vrijwilligers, elk naar onze eigen route, wandelen we die af en tellen we het aantal actieve salamanders. Dus we gaan geen stronken keren of grote verbouwingen aanrichten in die bossen. We kijken gewoon welke dieren dat er spontaan zelf actief rondwandelen. We hebben dat gekozen om dat in de herfst te doen. En hier kan je een beetje zien wat dat de omstandigheden zijn die we dus eigenlijk in dat protocol vervatten. Omdat eigenlijk, dat zijn hier gegevens van mijn eigen onderzoek, waar ik dus al sinds 2008 één populatie heel vaak bezoek. En hebben we gezien in dat figuurtje linksboven dat blijkbaar toch de hoogste activiteitsgraad in de herfst zich afspeelt. En dan kunnen we hier ook een beetje zien van welk temperatuurs- en luchtvochtigheidsvenster, zullen we maar zeggen, het geschikst is om die beesten te vinden en te tellen op een gestandardiseerde manier. Als we kijken naar wat er allemaal te beleven valt, Bert heeft al een aantal dingen verteld over de jaarcyclus, dan zien we ook dat dat de periode is waarin dat er amplexus gebeurt. Dat is een biologenwoord voor paringsomklemming. Dus daar hebben jullie een prentje van gezien daarnet ook. In het lichtblauw interacties tussen mannetjes. Dat kunnen paarpogingen zijn of gevechten. Dat is ook niet altijd zo gemakkelijk te onderscheiden. Maar dat gebeurt dus ook vooral in die periode. En dan wat dat uitkijk heet, is een beetje zoals dat gewone padden dat doen. Mannetjes die met gestrekte voorpoten op een bospad of een open plek gaan zitten en de feromonen van vrouwtjes proberen op te snuffelen. Dus er gebeurt heel wat in de herfst. Wat we missen is een beetje de larvenafzet. Dat is dan in donkerblauw te zien. Omdat dat eigenlijk wel begint in de herfst. Maar normaal gezien, het meeste daarvan gebeurt later. Dat is wel redelijk apart. Omdat de meeste van onze amfibieën hun ding doen eigenlijk vanaf. Ja, misschien eind februari ten allervroegste, maar toch vooral maart, april, mei, al naar gelang welke soort dat we bekijken. Vuursalamanders hebben een heel andere jaarcyclus, dus die gaan die larven eigenlijk dus op de wereld zetten doorheen de winter. En dat is in landen met een meer continentaal klimaat ook helemaal anders dan hier. Maar we hebben doorgaans milde winters, dus er worden heel veel larven afgezet in de winter. Dus dit is een beetje een weerspiegeling van alle titanenarbeid die al die vrijwilligers verrichten. Het zijn dus allemaal verschillende populaties. Normaal gezien worden die 2 keer per jaar geteld. En dat dus al gedurende meerdere jaren. Gegevens van dit jaar heb ik er nog niet aan toegevoegd, omdat we die nog een beetje op orde moeten krijgen. En dit is dan een manier om eens te gaan kijken van hoe verschillen die populaties. Ik had eigenlijk op de y-as gewoon kunnen zetten hoeveel salamanders zijn er geteld. Maar dat is een beetje een manke vergelijking, omdat de routes die afgewandeld worden niet voor elk bos even lang zijn. Als richtlijn hebben we gezegd van probeer ongeveer 1 kilometer te wandelen. Maar we hebben bepaalde populaties. Er schiet mij nu eentje te binnen die in een bosfragment zit dat als maximale diameter ongeveer 250 meter heeft. En dan moet je eigenlijk al een vernuftige spiraalroute verzinnen om daarin 1 kilometer te kunnen wandelen. Maar als we dat aantal delen door de lengte van het traject en een beetje standaardiseren naar hoeveel salamanders tel je per 100 meter, kunnen we dat wel een beetje min of meer naast elkaar gaan zetten. En wat we hierin zien is dat er een enorm grote spreiding is. Dus dat je ziet dat het kan gaan van zelfs meer dan 30 per 100 meter tot heel weinig dieren. Hè. Dus dat we ook heel kleine populaties hebben. En dat zijn niet altijd populaties die in de kleinere bossen zitten daarom. Ik zal hier nu ook, omdat dit praatje achteraf online op YouTube zal staan, niet al te veel details geven over waar de hotspots zijn. Omdat we niet per se het
salamandertoerisme willen voeden. Maar de mensen die eraan meegeholpen hebben om al die kleurrijke puntjes op die grafiek te krijgen, zullen sowieso nog feedback krijgen van mij in een beetje meer gesloten omgeving. Als we dan willen kijken van zit daar nu een trend in, dat is niet zo simpel. Vuursalamanders kunnen behoorlijk oud worden. Het is zelfs vrij courant dat die 15 of 20 jaar kunnen worden in het wild. Ik heb zelf ook een aantal individuele dieren die ik dus al sinds 2008 telkens opnieuw mag ontmoeten. En die dus nog altijd leven. Dit plaatje geeft dus eigenlijk aan dat we moeten opletten om te gaan spreken over grote trends. Als we zien dat er soms grotere aantallen lijken geteld te worden, is dat soms eigenlijk ook gewoon omdat het telseizoen eigenlijk voorafgegaan is door heel lange droogte. Dan krijg je dus een beetje een gek effect in een jaar waarin dat ze misschien wel lang hebben moeten binnenzitten en wachten op geschikt weer, gaan eigenlijk de hoogste aantallen gaan tellen. Dus met soorten die lang leven, moeten we sowieso ook een beetje geduld hebben om echt naar trends te gaan zoeken. Maar in eerste instantie, voor mij persoonlijk op zijn minst, zit de grote waarde van dit werk, dat we in al die populaties echt goed de vinger aan de pols houden voor verdachte afnames. En ook eigenlijk voordat we daarmee net begonnen zijn, hadden we totaal geen idee van de dichtheden aan salamanders. In welk bos zitten er meer dan in welk ander bos? Dat krijgen we dus nu met het meetnet een eerste zicht op. Straks zal ik dan, nadat Loïc zal gesproken hebben, nog een beetje verder spreken over hoe we daar nog iets meer gedetailleerd verder op gaan in het inbouwonderzoek. Als we dan zo'n meetnet doen, ontdekken we niet alleen van waar dat de hoge dichtheden aan salamanders zitten, in welke bossen en zo, maar dan komen we ook wel een keer specialekes tegen. Er zijn dus zo gekke patronen te zien. Die beesten, die vlekkenpatronen zijn heel variabel. Maar dus in bepaalde, heel lokaal, hebben we populaties waar ongeveer 1 op 100 salamanders oranje in plaats van gele vlekken heeft. En dan daar rechtsonder, misschien nog spectaculairder, hebben we beesten die bijna of zelfs nagenoeg volledig geel zijn. Want het is niet de geelste die daar te vinden valt. Maar dat zijn dus gekke lokale fenomenen, waar dan misschien een genetisch verhaal achter zit, maar ik ga daar nu niet te ver op ingaan. En dan hebben we ook nog andere gekke vormpjes voor kleurafwijkingen. Aberrante kleurvormen zijn, is er een heel jargon aan termen, zoals hypermelanisme en naar de andere kant dan op hebben we hypomelanisme en flavisme en xanthisme. En eigenlijk is dat ook weer de mens die probeert variaties in hokjes te duwen. Maar dus, dit zijn ook dieren die in Vlaanderen zijn opgedoken tijdens onze meetnetactiviteiten. Dat zijn sowieso uitzonderingen, maar toch wel leuk om een keer te zien dat er toch wel echt gekke dingen te vinden zijn, zelfs op zo'n kleine geografische schaal. En dit is dan een ontdekking geweest van het laatste telseizoen dat we nu gehad hebben, ook in een Vlaamse populatie. Van bovenaf ziet dat beest er eigenlijk zeer normaal uit, maar de onderkant is heel exotisch. En ondertussen hebben we ook nog een tweede dier gevonden, in diezelfde populatie die ook zoveel rood heeft op de onderzijde. De rood pigment duikt vaak op in andere ondersoorten en ook zelfs soorten, zoals in die Noord-Afrikaanse vuursalamanders. Vooral dan, of zeker ook vaak op de rug, maar dit was wel gekend van onze ondersoort, onze lokale ondersoort, maar niet, eigenlijk niet in zo'n grote mate. Meestal zo'n klein beetje, maar niet zoveel rood en zo fel. Dus dat was wel een leuke ontdekking. En dan ga ik nu weer eventjes het woord afstaan aan Loïc. Oké, goedenavond allemaal. Ik ben Loïc van Doorn. Ik zal even kort een case voorstellen van het Soniewoud. Voilà, het Soniewoud hier staat niet tussen de populaties die voor meetnetten worden geteld, omdat de populatie in het Soniewoud zich in het Brussels gewest bevindt en niet in het Vlaams gewest, waar dat de meetnetten
monitoring onder valt. Maar dus daar waar dat de aanduiding staat, is er nog een extra populatie vuursalamanders. En het Zoonjoud zelf is natuurlijk een vrij bekend bos. Het is ook heel groot, 4400 hectare ongeveer. Het ligt op 3 gewesten. En er zijn een heleboel historische waarnemingen doorheen het bos. Toen ik aan het studeren was aan de Vrije Universiteit Brussel, dus in 2015 ongeveer was dat, was er niet zo heel veel bekend van de vuursalamanders in het Zoonjoud. We dachten of we wisten dat ze enkel nog maar voorkwamen in Brussel, zo stedelijk gewest. En er werd vermoed dat het om een heel kleine populatie ging. Dus ik ben toen een onderzoekje begonnen, omdat ik iets te doen had in mijn studententijd, dat met beesten te maken had, wat voor de rest in Brussel natuurlijk niet zoveel te vinden was. Dus ik had verschillende vragen die ik mezelf had gesteld toen dat ik eraan begon. En het is ook allemaal begonnen met die foto hier rechts. Dat was toen ik was gaan wandelen in het Zoonjoud, in de zone dat ik dacht dat de vuursalamanders konden zitten. En daar had ik dan ook eigenlijk vrij snel al meteen een vrouwtje gevonden. Dus op basis van dat initiële succes had ik me dan enkele vragen gesteld. Wat dan nu eigenlijk de verspreiding was van de populatie in het Zoonjoud. Hoe groot dat de populatie was. En of dat er ook specifieke bedreigingen zijn voor deze populatie. En op basis ook van mijn gesprekken met Jeroen toen en heb ik daar de volgende methodiek voor gebruikt. Ben ik 's nachts met de koplamp, zoals we jullie ook allemaal kennen, in de regen gaan zoeken naar dieren. En heb ik een vangst-hervangstonderzoek gedaan. Dus in plaats van ze louter te tellen, heb ik ook foto's van elk dier gemaakt om ze op die manier te kunnen vergelijken. En dan kun je dan een heleboel extra data en gegevens en analyses doen. Dus voor de eerste vraag, de populatieverspreiding. Ja, dat was eigenlijk het grootste deel was er al voor mij gedaan. Dus Hilla was daar ook al langs geweest, Leefmilieu Brussel. De boswachters hadden daar ook al heel wat naar zitten zoeken. Er was ook al een hele studie geweest voor vuursalamander. En wat bleek nu eigenlijk dat inderdaad in 2015 eigenlijk de vuursalamander enkel nog maar voorkwam in het Brussels of stedelijk gewest. Dus heel dat gigantische woud, het Zoonjoud, wat dat er ogenschijnlijk als zeer goed uitziet, van de vuursalamander enkel nog maar voor in 2 kleine beekjes. Dat maakte mijn werk natuurlijk een pak makkelijker voor de volgende vragen. Maar dat zorgde er wel voor dat er natuurlijk al een heel reeks extra vragen kwamen voor de vraag 3, dan over de bedreigingen voor de soort. Dus voor vraag 2 over de populatiegrootte. Ja, dat is natuurlijk een moeilijke vraag, want hoe ga je een populatie schatten? Of hoe ga je kijken of proberen een beeld te krijgen van een populatie in een bos? Want je kunt toch moeilijk heel het bos aflopen. Zeker het Zoonjoud kun je moeilijk vlakdekkend alles gaan onderzoeken. En ik wou ook niet via transecten tellen, zoals voor het meetmiddel, omdat ja, dan krijg je een populatieschatting voor een transect. Maar niet per se, wat dan niet per se relevant is voor het hele bos. Dus ik heb toen een idee uitgewerkt waarbij ik ging kijken naar de adulte vrouwtjes die larven kwamen afzetten in de 2 beekjes. Want dat is natuurlijk het handige aan het Zoonjoud, dat er maar 2 beekjes zijn waarin dat wordt afgezet. Dus mijn idee was dan als ik telkens gewoon die 2 beekjes afliep, jaar na jaar, kon ik op die manier eigenlijk een hervangstonderzoek puur op de vrouwtjes uitoefenen. En ik ging er dan vanuit dat alle vrouwtjes van die populatie eigenlijk naar die beek kwamen om de larven af te zetten. Dus van in die 6 jaar tijd heb ik 30-tal bezoeken afgelegd, waarbij dat er van 449 adulte vrouwtjes eigenlijk al larven afzettend of in de buurt van de beek gevonden werd. En dat bleek dan 384 unieke dieren. Dus dat betekent met alle foto's die ik heb gemaakt, dus dat er soms wel een paar hervangsten zaten, maar zeer weinig. Wat dat ook verklaart waarom dat de foute vlag op de grafiek daarna, dus de lijntjes boven de bolletjes, dus de onzekerheid op de schatting, waarom dat die nog relatief groot zijn. Maar omdat ik jaar na jaar ben blijven zoeken, krijg je wel natuurlijk een populatieschatting doorheen de tijd die iets zekerder wordt na verloop van tijd. Dus dat is uitgesplitst over de 2 beken. Maar dan zie je in het laatste seizoen dat ongeveer, als je de 2 beken samentelt, dat je ongeveer op 1000-tal adulte vrouwtjes in de hele populatie uitkomt. En als je dan uitgaat, ook weer wat een aanname is van min of meer een 1-1 verhouding, dan kom je op ongeveer een 2000-tal vuursalamanders in het Zoonjoud. Dat lijkt misschien een groot getal, maar eigenlijk hebben we niet echt referenties daarvoor. En zeker in Vlaanderen ben ik ervan overtuigd dat er populaties zijn die op kleinere oppervlakten zitten met veel meer dieren. Maar daar zullen we het zelfs nog over hebben. Als we dan kijken naar vraag 3, naar de bedreigingen, en dan initieel vooral naar het landhabitat dan. Ja, het Zoonjoud, zoals ik zei, ja, het is een gigantisch oud woud, voornamelijk ook beukenbestanden, oude grote beuken. Dus dat lijkt eigenlijk, ja, textbook vuursalamander habitat, dat lijkt niet zo'n, daar lijkt eigenlijk niet zo'n groot probleem te zijn. Maar ja, het Zoonjoud, gelegen net aan de zuid- en zuidoostkant van Brussel, is natuurlijk enorm versnipperd. Snelwegen, treinsporen, allerlei andere uitvalswegen uit Brussel lopen dwars door het woud.
En het is dus ook enorm versnipperd. Het is dus ook moeilijk waarschijnlijk om die populatie wat die nu zit, om van daaruit andere delen van het woud terug te bereiken. Louter omdat de snelwegen en andere zaken, die barrières zijn, gewoon niet genomen kunnen worden. Je ziet dan ook bijvoorbeeld in de foto middenonder dat mortaliteit op de weg, hoewel misschien niet zo'n groot probleem voor een populatie, maar geeft ook wel aan dat zelfs als ze het al proberen, dat ze dan worden platgereden. Een ander iets dat ook wel moet bedacht worden, is dat de schimmel Batrachochytrum salamandrivorum, dat de kans op introductie daarvan, omdat dat heel vaak door mensen gebeurt, dat die wordt verspreid, dat dat natuurlijk in Soonhout een pak groter is dan in andere gebieden waar dan minder bezoekers komen. Want het Soonhout, je kunt het daar ook op het kaartje zien, heeft een enorm aantal parkings, heeft, ja, ik zou niet eens weten hoeveel bezoekers per jaar dat er daar komen, vanuit over heel het land en van daarbuiten zelfs. Dus dat is ook een zeer reëel gevaar dat daar salamandrivorum, dat die zeer gevaarlijke schimmel, dat die toch in die populatie gaat opduiken. Als we kijken naar bedreigingen rond het waterhabitat, dan, dat is een iets uitgebreidere lijst. Ik heb zeker de laatste jaren gemerkt met, ja, je kunt dat dan klimaatverandering noemen, maar in ieder geval de veranderingen in de neerslaghoeveelheid en hoeveelheid en vooral de spreiding van neerslag doorheen het jaar, dat de laatste jaren toch zeer problematisch is gebleken voor die populatie. De neerslag en de grondwaterstanden, dat is ook al natuurlijk een beetje geconnecteerd, maar heeft er eigenlijk voor gezorgd dat de laatste 3 jaar er geen enkele, of voor zover dat ik weet, zeer weinig larven maar tot metamorfose zijn geraakt. Zelfs dit jaar, wat eigenlijk een heel nat jaar is geweest, maar in het lente is er een droge periode geweest en dan zijn de twee beken waarin ze zich voorkomen, zijn volledig uitgedroogd. Zelfs dit voorjaar, dus zelfs op onwaarschijnlijk natte jaren kunnen in lokale gebieden kan er echt wel een probleem met neerslag en overleving van de larven zijn. Daarnaast zijn er ook specifieke problemen voor het Soonhout zelf natuurlijk. Dus waterwinning, recht onder de populatie, zoals je op het kaartje rechtsboven kunt zien, is er een waterwinning. Dus waar dat er incijpelend water wordt afgevoerd. Van oudsher is het Soonhout zijn er ook een heleboel beken gekanaliseerd, zoals dat je daar in de foto in het midden onder kunt zien. Waardoor dat het water meteen wordt afgevoerd en dat uw adulten niet eens in en uit het water geraken. Dus dat is ook zeker een probleem. Daarnaast hebben we ook last van piekdebieten, met de enorme neerslag dat er op korte tijd kan vallen tegenwoordig. Krijg je flushes van water doorheen uw beken. Zeker ook omdat het omringende gebied is stedelijk. Dus dat is helemaal, ja, dat is zeer overal asfalt gebouwen, waardoor dat er een hele hoop water eigenlijk dwars door het bos wordt gespoeld. En dat heeft dan ook tot het probleem dat er de vuillast veel groter is. Dus in sommige delen van het Soonhout, zoals je rechts van onder kunt zien, krijg je afvalwater van de omliggende bebouwing, maar ook van de snelwegen en andere wegen dat er doorloopt, dat eigenlijk allemaal dwars door het woud loopt. Waardoor dat ogenschijnlijk eigenlijk mooie beekjes op korte tijd kunnen veranderen in, ja, kokende zwarte massa's, stinkende bedoeling, waarin dat er geen zuurstof en geen overleving meer is van de larven. Dus ja, hoe gaat het nu eigenlijk met de vuursalamander in het Soonhout? Dat was eigenlijk mijn initiële vraag ook. Nu ja, het is sowieso een relictpopulatie. Vroeger zaten ze veel wijder verspreid in het woud. Dat heeft waarschijnlijk te maken met het water, dat niet meer, het voortplantingswater, dat niet overal voorradig is. Maar ook, ja, door het landgebruik en wat dat er vroeger met Soonhout is gebeurd. Dus ja, we spreken nu van een relictpopulatie. Dus in één klein deeltje van het Soonhout zitten ze nog. Hoe dat het daar genetisch mee gaat, daar gaan we binnenkort het antwoord op hebben. Daar zal Jeroen het hierna ook nog over hebben. En dan de populatiegrootte. Ja, dus ik heb wel bepaald dat daar iets van een 2000 adulte vuursalamander in zitten. Maar ja, is dat nu veel of is dat nu weinig? We hebben eigenlijk die referentie niet voor de rest van Vlaanderen. Maar als we dan gaan kijken naar het aantal dieren per 100 meter, want ik loop ook transecten voor het meetnetten vooral, dan zie je dat het Soonhout eigenlijk toch wel bij de slechtere populaties scoort. Dus daar, ondanks dat het een gigantisch bos is met potentie en dat ik de meetnetroute echt wel in het enige stuk eigenlijk heb gelegd waar de vuursalamanders nog voorkomen, zie je dat ze daar toch nog met zeer weinig zitten. Dus ik denk dat we toch wel kunnen stellen dat de vuursalamander in Soonhout onder verschillende drukken staat en dat die een pak eigenlijk lager is dan dat die zou kunnen zijn. Dus ja, wat gebeurt er nu eigenlijk al voor die populatie? Rechts van boven kun je zien dat er grote dingen worden gerealiseerd, zoals ecoducten om snippers van het Soonhout terug naar elkaar te verbinden. Natuurlijk, ja, vooraleer dat zoiets functioneel wordt voor een vuursalamander, moet je eigenlijk al een populatie vlak tegen het ecoduct hebben en een dispersiedruk hebben aan dieren die overheen de brug gaan. Dat is nu niet het geval. Dus misschien in de toekomst ooit
Gaat die brug een functie kunnen hebben voor de vuursalamoer? Momenteel zeker nog niet. Maar nu, als we dan kijken naar de lokale populatie, zien we dat we de boswachters en Leefmilieu Brussel proberen om de vuursalamoer te helpen door dammetjes aan te leggen in de beekjes. Dus door op die manier eigenlijk water te proberen ophouden, waardoor dat water langer aanwezig is en dat larven de tijd krijgen om toch te metamorfoseren. En op die manier worden ook flushes en peak debiet, wordt dat een beetje gemitigeerd. Maar zoals op de foto rechtsonder te zien is in veel jaren valt het water volledig droog, ook desondanks de dammetjes. Dus ja, het lijkt er wel op dat de huidige acties eigenlijk gewoon niet afdoende zijn voor de populatie. Maar ook daar kan ik eigenlijk geen zware uitspraken over doen. Er is al jarenlang een monitoring nodig om te kunnen zeggen dat de populatie achteruit gaat. En waarschijnlijk is de grote achteruitgang vroeger gebeurd en is het niet meer zo, is de achteruitgang momenteel minder frappant dan dat die vroeger was. Maar er zijn zeker acties die nog kunnen gebeuren, zeker nu in de Blue Deal van de overheid. Hè. Waterretentie, proberen water te capteren in natuurgebieden, daar is zeker nog heel veel werk aan in Soniewoud. Onder meer ook door de decanalisatie. Wat op de foto linksonder kun je zien dat ook op natuurlijke wijze soms de beekjes al gedecanaliseerd kunnen worden. Het mitigeren van die piekdebieten, proberen om de afvloeiing van de snelwegen en omliggende bebouwing, om ervoor te zorgen dat er minder vervuild water tussen zit. Ook het aanleggen van stapstenen, want uiteindelijk de populatie waar dat die nu zich bevindt, heeft twee beekjes, maar er is geen uitwijkmogelijkheid, want er zijn geen geschikte waterhabitats aanwezig om de soort te laten uitbreiden. Dus ja, daar moet ook dan gekeken worden naar de mogelijkheid van het aanleggen van stapstenen naar andere gebieden toe. Als dat moeilijk blijkt, of een andere piste die kan bekeken worden, is ook translocatie. Op de foto's rechts, dat zijn beekjes, bronnen, echt bronpoeltjes. Dus er zijn wel delen in het Soniewoud buiten de huidige verspreiding die potentieel zeer geschikt zijn, maar waar dat soort gewoon niet voorkomt. Dus ook translocatie zou een optie kunnen zijn om de populatie meer gebied te laten innemen, maar ook om de populatie een soort van backup te geven. Stel je voor dat er iets misgaat, dan is er toch nog een backup van de populatie. Maar bij al die zaken, en ook gewoon zonder die zaken, is monitoring van de populatie, blijvende monitoring, zeker nodig. Oké, dan ga ik nu het woord terug aan Jeroen geven om iets te vertellen over het populatieonderzoek. Oké, dank u wel, Loïc. Ik heb hier nu terug het INBO-logootje opgezet, omdat dit eigenlijk een stukje is van mijn werk en minder van mijn vrijwilligersactiviteiten voor Natuurpunt. En voor Loïc geldt dat eigenlijk ook, maar dat is soms verwarrend, maar eigenlijk niet zo relevant. We hebben dus een opdrachtje gegund gekregen door het Agentschap Natuur en Bos om wat meer aandacht te schenken aan de populaties door eigenlijk drie dingen te bekijken. Enerzijds landschapsgenetica. En dat is dan een luikje waarvoor dat we al die blauwe vlekjes en inclusief eigenlijk Soniewoud, dat er niet op aangeduid is, bemonsterd hebben. En dan willen we gaan kijken van hoe is de onderlinge samenhang tussen die populaties genetisch. Hoe divers is elke populatie op zich? Om dan eigenlijk een zicht te krijgen van waar zitten eigenlijk de genetische diversiteitshotspots, min of meer. Ik kan daar nog niet zoveel van tonen. We hebben die allemaal bemonsterd. Dat zijn ongeveer 1050 volwassen salamanders die daarvoor bemonsterd zijn. Die leven nog. Hè. Dat zijn wat dat we noemen niet-invasieve methodes. Dus we kunnen die daar DNA van te pakken krijgen zonder dat we die moeten pijn doen, geen tenen knippen en zeker geen sterftes veroorzaken. Maar de analyseresultaten zullen in de komende maanden in een rapport gegoten worden. Die kan ik dus nu nog niet laten zien. Wat dat daar een beetje uitkomt is ongeveer zoiets. We hebben namelijk in 2011 al met een heel kleine set van, een kleinere set van populaties larven bemonsterd. Maar eigenlijk is het sowieso beter om volwassen dieren te bemonsteren, omdat je met larven, als je die gaat scheppen, heel vaak broertjes en zusjes zit te bemonsteren, die dan genetisch uiteraard veel te nauw verwant zijn aan elkaar om echt goed zicht te krijgen op de diversiteit. Maar dat is dus iets dat nog in de toekomst dan verder een vervolg zal krijgen.
Daarnaast hebben we eigenlijk ook gedaan wat Loïc min of meer al verteld heeft in Soniewoud. Alleen maar binnen het bestek van ons project konden we dat niet meerjarig doen. Het is te zeggen, niet meer dan 2 jaar. We hebben 2 veldseizoenen in de herfst gebruikt om een soort snapshot bemonstering te doen van een aantal populaties. We hebben dat deze herfst gedaan en vorig jaar in de herfst. Niet echt wetende waar dat we gingen eindigen. We zijn begonnen vorig jaar met 8 bossen te kiezen die zo wat gespreid liggen. En die ook wat variatie vertonen naar grootte. En dan hebben we gezien dat dat eigenlijk redelijk goed lukte. En hebben we dit jaar er nog eens 8 bijgelapt. En daar hebben we dan op basis van vorig jaar gezien dat we eigenlijk een goede schatting konden maken van zodra dat we 5 rondes liepen per bos. En dat hebben we dus ook dit jaar voor 8 andere bossen gedaan. En in totaal zijn dat er dus nu een 16-tal. Wat dat wij toch tevreden mee zijn dat we dat kunnen doen hebben. En dus allemaal binnen 1 herfstseizoen 5 keer. En dan dus dieren individueel gaan herkennen. Dus ze lijken allemaal wel een beetje op elkaar. Maar die vlekken zijn dus eigenlijk zoals een vingerafdruk uniek. En van zodra ze volwassen zijn veranderen die ook niet echt veel niet meer. En daarvoor heeft Koen Steenhout, die ook een van de meetnetvrijwilligers is, voor zijn eigen salamanderverslaving in Traspaillebos een softwareprogrammaatje gemaakt. En dat laat dus toe om die vlekkenpatronen om te zetten in een soort cijfercode. En telkens als je dan een nieuwe waarneming invoert, gaat die dan vergeleken worden met alle codes die je al in je databank hebt zitten. En worden al die beesten die je al gezien hebt voordien naar hun gelijkaardigheid in patroon met dat nieuw beest vergeleken. Dus hier links staat dan eigenlijk een nieuwe waarneming. En dit is niet, ik heb niet toevallig deze gekozen. Dat is een van mijn oudste vrienden. Dus ik heb die de eerste keer gezien op 30 maart 2008. En nu dus al 92 keer datzelfde beest hervangen. Dat is dus wel de meest hervangene van mijn hele collectie. Maar dat geeft aan dat je dus eigenlijk dat programma zodanig krachtig is, dat je dus over heel lange tijd en voor heel grote populaties ook dat dus een systeem hebt om individuen te herkennen en te blijven herkennen. En er bestaat allerlei software voor, maar er zijn er veel die eigenlijk falen als het gaat over lange termijn en grote datasets. En dan krijgen we dit soort resultaten. Dat zijn die van dit jaar heb ik nog niet, maar dat zijn die 8 populaties die we vorig jaar gedaan hebben. En wat er hier op de x-as staat, is hoeveel keer een beest hervangen is. En op de y-as staat hoeveel beesten dat dus eigenlijk zoveel keer hervangen zijn. Dat wil zeggen, het eerste balkje zijn eigenlijk alle dieren die nooit hervangen zijn. Het tweede balkje zijn dieren die 2 keer gevangen zijn, enzovoort. En dan zien we dat we eigenlijk redelijk goede hervangsten konden realiseren. En daar zijn we blij mee, want dat geeft aan dat we dan niet alleen die populatiegrootte kunnen schatten, maar ook dat de fout, zoals dat Loïc daarnet ook al liet zien, dat de fout op die schatting, dat we die kunnen voldoende klein krijgen om een schatting te hebben die voldoende betrouwbaar is. Dan krijgen we dat soort dingen. Hier is het wel eigenlijk ook nog niet gestandaardiseerd naar de lengte van de routes of enzovoort. Dus dat lijkt hier dan alsof dat er veel minder zitten in het kluisbos, wat dat waarschijnlijk ook zo is. Maar dat moeten we dan nog wel eens standaardiseren. Dus dat is een voorlopig resultaat van letterlijk hoeveel dieren dat er geschat worden in die populaties. En dan zien we eigenlijk dat we toch vrij kleine foutenvlaggen kunnen krijgen en redelijk goede resultaten hebben. Dit soort resultaat komt daar ook uit. Wat we hier zien is eigenlijk opnieuw op de y als het aantal salamanders, maar op de x staat er nu hoe groot dat ze zijn. En dan kan je zien dat er eigenlijk verschillende bergjes te zien zijn. En het meest linkse is dan eigenlijk een piekje dat overeenstemt met de recruten of de jonge juveniele salamanders van dat jaar. Dus zo kunnen we ook eigenlijk de leeftijdsopbouw, waarbij dat we dus leeftijd afleiden uit lichaamsgrootte, kunnen we die ook gaan vergelijken tussen populaties om na te gaan van is er overal wel een gezonde voortplanting.
En als we dan eigenlijk al die informatie willen samenbrengen, dus we weten meer over de samenstelling en de grootte van de populaties en we weten ook hoe dat de genetische gezondheid ineen zit, dan willen we dat eigenlijk samenbrengen tot iets dat een beetje toepasbaar en bruikbaar is voor het behoud en de bescherming van die soort. En dat maakt ook deel uit van ons project dat we eigenlijk een beheerrichtlijn moeten schrijven. En wat we ons daarbij afvroegen was van wat maakt nu eigenlijk dat bepaalde zones in zo'n salamanderhabitat hogere dichtheden aan salamanders hebben dan andere zones. En daarvoor hebben we geprobeerd om in al die bossen een hele reeks aan habitatkenmerken te gaan opmeten. En de resultaten daarvan heb ik ook nog niet, kan ik nog niet tonen, maar dat zal dus ook in ons project dan gerapporteerd worden. Om te proberen op basis van al die puntwaarnemingen van salamanders te gaan bepalen van wat is nu... Wat zijn de eisen die ze stellen qua kenmerken van water, ook de afstand nabijheid van dat water, maar ook dikte van humuslaag, samenstelling van de bomen die er staan. Allerhande habitatkenmerken hebben we dus opgemeten in 2 seizoenen, want dat is belangrijk, want water heeft geen, is niet altijd hetzelfde. Soms is het zelfs weg, of soms wordt het veel warmer of zuurder, dus al die dingen hebben we ook een beetje in het jaar proberen te bekijken. Om dus eigenlijk wat meer zicht te krijgen op die populaties. Wat we ook gedaan hebben, is een enquête rondgestuurd naar de boswachters en de meetnetvrijwilligers en andere lokale boskenners. Omdat we binnen het bestek van ons project eigenlijk niet genoeg tijd hebben om elk bos zelf heel grondig te gaan leren kennen. Proberen we op die manier toch zoveel mogelijk input bijeen te harken over knelpunten in beheer. Die mensen die die populaties of die leefgebieden goed kennen, ons kunnen meedelen. En dan denk ik dat dat laatste is. En dat is eigenlijk een frivoliteitje. Het is te zeggen, dat is iets dat weinig te maken heeft met natuurbehoud of met de toepassing voor het beleid van onze resultaten. Maar door het feit dat we eigenlijk al die dieren individueel herkennen aan de hand van een cijfercode die we construeren op basis van hun vlekken, hebben we ook eigenlijk ontdekt dat er lijken verschillen te zijn in die vlekkenpatronen tussen populaties. Er is sowieso heel veel variatie binnen elke populatie, maar er zijn toch een aantal patronen in te zien en we hopen dat we die gaan kunnen naast de genetische patronen leggen. Het zou dan wel eens heel goed kunnen dat we kunnen zien dat er bepaalde kenmerktoestanden in die vlekken eigenlijk typisch zijn voor bepaalde deelgebieden van het Vlaamse verspreidingsgebied. En dit is dan het allerlaatste slide. Ik heb mijn e-mailadres hier eventjes op het scherm getoverd voor mocht er na dit praatje nog vragen zijn. We zijn dus altijd sowieso beschikbaar daarvoor. Dat geldt voor de Meetnet-medewerkers, maar dat geldt zeker ook voor alle andere mensen die interesse hebben in deze soort. En ik denk dat we nu dan eventjes kunnen kijken naar vragen die in de chat gekomen zijn. En als er mensen tijdens het overlopen van de reeds binnengekomen vragen nog nieuwe vragen hebben, mogen ze ook die daar neerpennen. Klopt, Jeroen. Er waren 3 kleine vraagjes nog die we graag aan jullie willen voorleggen. Eerst misschien voor u, omdat jij had gesproken over de verschillende kleurenvarianten, kwam de vraag, is er al eens een albino vuursalamander waargenomen? Ja, maar bij mij weten niet in Vlaanderen of in België. Er zijn er wel, ik heb weet van foto's die ik gezien heb van in Duitsland, maar dat is ook vrij, ja, sowieso, albinisme in het algemeen is altijd zeldzaam. Wat ik wel gezien heb, is larven die heel licht zijn. Allee, die... Of dat dan albinisme of flavisme of weet ik veel wat moet heten, dat laat ik in het midden. Maar dat duikt soms wel op. Sowieso is het met albinisme heel vaak zo dat die lage overlevingskansen hebben. Dus dat die, als die al uit de moeder komen, die larven het misschien niet tot volwassen salamander schoppen. Prima, dank u wel. Een volgende vraag voor Loïc. Je sprak daarover de verschillende bedreigingen in het Soniëwoud en ook oplossingen. En de vraag kwam of er overleg
was met het ANB over die zaken? Ja, er zijn verschillende actoren in het Sonja uit de ANB Leefmilieu Brussel. Deze presentatie is natuurlijk niet de eerste keer dat dit naar buiten komt. Dus er zijn verschillende interne rapporten doorgegeven naar de desbetreffende boswachters en andere beleidsmakers. En dat is ook een natuurfocusartikel geworden. Dus we hebben daar zeker al voldoende over gesproken met elkaar. Ja. Prima. En dan misschien nog een laatste vraagje voor u, Loïc. Is het zinvol om die beken en die poelen te gaan uitrasteren ter bescherming tegen zoogdieren en mensen? Ja, initieel. Het probleem is natuurlijk dat er te weinig water is. Maar inderdaad, ik denk dat het ook in de chat werd Jeroen, je zei nog uw scherm aan teel. Ik zal daar dan een keer mee stoppen. Ik weet niet welke geheimen dat je allemaal wilt meedelen. Maar anyway, nee, zoals in de chat werd gezet door Gert ook, in sommige gebieden waar dat meer dan, eigenlijk misschien het enige dat ik momenteel weet, in het Meerdalwoud is er een probleem misschien met de everzwijnen, die daar eigenlijk de schaarse waterpoelen die beschikbaar zijn, compleet door elkaar halen door daar modderbaden in te gaan nemen. En daar gaan ze, denk ik, dit jaar, of in ieder geval worden nu of gaan nu gezet worden, afscheidingen om die beesten uit die poelen te houden. Dus dat is eigenlijk een beetje afwachten wat dat daar de resultaten van gaan zijn. Maar dat is inderdaad iets dat naar gekeken wordt. Ja. Oké, prima. Dat waren de vragen. Ik zie er toch nog een paar meer staan, eigenlijk. Er zijn er een paar beantwoord in de chat meteen. Ah ja, oké. Dat heb ik niet kunnen volgen. Zijn er mensen die nu nog iets willen vragen? Zoals ik in het begin ook aangegeven heb, zijn we met wel meer dingen bezig van vuursalamanders dan dit. Maar ja, we hebben een beetje gekozen. En sowieso zijn er ook nog andere spelers in Vlaams vuursalamanderonderzoek. Niet in het minst de Universiteit Gent. Die dus eigenlijk de wereldautoriteit zijn in het onderzoek rond die salamanderschimmel. Ik zie dat hier nu nog een vraag komt. Men kan salamanders controleren of ze drager zijn van schimmels en dergelijke. Translocatie van gegarandeerd gezonde dieren zou toch al gecontroleerd kunnen gebeuren? Waar wacht men op? Ja, translocaties zijn acties die best doordacht gebeuren. Er is in het verleden wel vaak gesleept met beesten en dat is niet altijd goed afgelopen. En daar is eigenlijk door IUCN, dat is een internationale natuurbehoudsinstantie, zijn daar richtlijnen voor. En die zijn nu eigenlijk ook vertaald naar Vlaanderen toe in een samenwerking tussen ANB en INBO. En dat heeft wel wat meer voeten in de aarde. Sowieso is het eigenlijk vrij recent dat de neuzen in de richting van translocaties beginnen te staan. Om maar een idee te geven, in Frankrijk is dat bijvoorbeeld nog helemaal niet ingeburgerd. Dat wordt daar nog niet gedaan. Maar sowieso moeten we daar goed over nadenken. Moeten we heel goed de bronpopulaties en de ontvangende gebieden onder andere bestuderen. Moeten we heel veel aandacht hebben voor ziektes, zoals in de vraag eigenlijk ook al gezegd werd. Wij spelen zelf vanuit INBO wel met het idee om dat te doen of te proberen. Maar dat zal nog wel wat tijd vergen eer dat effectief zal gebeuren. Sowieso zijn er andere soorten waarvoor dat we wel al in actie geschoten zijn bij de amfibieën. En meer bepaald, we hebben met kamsalamander en nu tegenwoordig met voetmeesterpad en knoflookpad al gekweekt en beesten uitgezet. Maar vuursalamander is geen Natura 2000 soort, dus dat maakt het ook iets minder prangend of dwingend. Maar als het van ons zou afhangen, zouden wij zeker daar willen over nadenken. En dan denk ik persoonlijk in eerste instantie richting de Voerstreek en het West-Vlaams Heuvelland, omdat we daar eigenlijk historisch vuursalamanders hadden en verloren zijn. Maar het vergt dus wel redelijk wat studiewerk om dat deftig te doen. Ik zal eens kijken wat hier nog binnengerold is ondertussen.
Worden er nu bossen gekoesterd, heringericht of behouden waar vuursalamanders zouden kunnen aanwezig zijn of getranslokeerd? Dat is niet alleen omdat wij projecten gegund krijgen door ANB dat ik het volgende ga zeggen, maar ik ben over het algemeen heel tevreden over de manier waarop dat er gezorgd wordt voor de bestaande vuursalamanderhabitats. Er wordt heel goed geluisterd naar onze adviezen daarover ook. En het is al sowieso al heel lang dat de vuursalamander als habitat, typische soort, echt wel die aandacht krijgt die ze eigenlijk nodig heeft. Dus ik heb daar eigenlijk heel weinig klachten over. Als het gaat over bossen waar dat ze nog zouden kunnen zitten en nog niet gevonden zijn, dat zijn er eerlijk gezegd niet zo heel veel, alhoewel dat dat wel nog kan in het zuiden van de provincie Oost-Vlaanderen. En dan vooral eigenlijk in privébossen, omdat daar meer kans is dat dat eigenlijk dat beest dat vooral 's nachts rondwandelt, dat dat over het hoofd gezien zou worden. Maar ook daar zijn we wel alert voor en proberen we tussen de soep en de patatten af en toe wat zoekwerk te verrichten. Dan is er nog een vraagje. Wat is de beste periode tijdens het jaar voor ruimen van slip, manueel met schop, in beekje waar vuursalamander voorkomt? Wel, het is een beest die vrij gespreid zijn larven afzet. Dus die periode is inderdaad wel een beetje te kiezen. En eigenlijk worden er dus larven soms al afgezet vanaf september tot april. En dat zijn verschillende vrouwtjes die dan een heel lang seizoen hebben. Dus dat is heel iets anders dan de gewone pad waarbij dat iedereen zijn horloge gelijk gezet heeft en allemaal samen naar de poel trekken. Maar de beste periode daarvoor is eigenlijk van zodra dat er weinig of geen larven meer in het water zitten. Normaal gezien is dat dan eigenlijk vanaf eind juni tot september, dus in de zomermaanden. Vaak staan die watertjes dan eigenlijk ook droog. Maar er zijn ook uitzonderingen waarbij dat je eigenlijk te maken hebt met kwelgevoede waters. Dus waar je jaar rond eigenlijk water houdt. En daar is dat iets moeilijker, omdat je eigenlijk jaar rond dan ook larven kunt hebben. En dat soort situaties is dan misschien wel de moeite waard om te proberen eigenlijk voordat er slipruiming gebeurt, alle larven die er nog aanwezig zijn af te vangen. Maar ik heb wel het vermoeden dat ook zelfs daar in diezelfde periode het aantal larven dat er in het water zit wel het laagst is. Kan u nog eens een volgorde van de criteria geven welke de populatiedichtheid bepalen of beïnvloeden? Oei, dat is een uitgebreide antwoord kan daarop gegeven worden. De populatiedichtheid is heel hard afhankelijk van waterbeschikbaarheid. En dan liefst ook water dat dus zuurstofrijk is, dus niet te veel inspoeling van vuilvracht van landbouwgebieden er rond enzovoort. En natuurlijk, stromend water heeft van nature meer zuurstof, dus dat is heel belangrijk. Maar ook dat koel is en doorgaans schaduwrijk, omdat schaduw ervoor zorgt dat het niet al te populair is bij heel wat libellensoorten en andere organismen die zouden kunnen aanleiding geven tot het wegvreten van larven. En wat dat landhabitat betreft, is de dikke humuslaag van niet al te snel afbrekende bladeren, veel schuilmogelijkheden onder de vorm van dood hout of bijvoorbeeld ook tussen boomwortels. Dan denk ik dat ik eigenlijk het voornaamste wel gezegd heb. Maar dus ten dele zijn we eigenlijk in ons project bezig om nog meer te graven in die materie, om te zoeken van, heeft de hellingsgraad bijvoorbeeld een rol? Hoe zit het met de temperatuur van dat water? Enzovoort. Dus dat is een zoektocht die eigenlijk eindeloos is, waardoor dat soms moeilijk wordt, omdat je eigenlijk te veel habitatkenmerken zou kunnen bestuderen, maar we zijn er dus wel nog mee bezig. Dan is er een vraag, wat is juist de reden waarom dat de vuursalamander nog geen Natura 2000 soort is? Is het bedreigingsniveau nog te laag of is het eerder de meer bedreigde soorten, kamsalamander, voetmeester, patrugstipat, die nu voorrang krijgen? De Natura 2000 soorten, dat is niet echt een super dynamisch gegeven. Dat is een lijst die, ik denk, in 1992 als in bijlagen, dat zijn twee lijsten eigenlijk, die als bijlagen aan de habitatrichtlijn hangen. En dat is toen vastgelegd en daar zijn eigenlijk, bij mijn weten, geen soorten aan toegevoegd of van gehaald. Ik heb al heel veel mensen gevraagd wat dat de logica is, dus waarom dat bepaalde soorten daarop staan en andere niet.
En ik heb er eigenlijk nog nooit echt een sluitend antwoord op gekregen. Maar gelukkig is op niveau van het Vlaamse natuurbeleid wel ervoor gekozen om die soort de status te geven van prioritaire soort, omdat ze typisch is voor die bronbossen. Ah, iemand vraagt, wat is de actieradius van een vuursalamander? Ik ga eventjes hoesten, excuseer. Voilà, ik heb netjes mijn micro aan en uitgezet daarvoor. Wel, dat valt een beetje tegen. Zoals bij heel veel diersoorten zijn vuursalamanders zijn het gros van de individuen geen avonturiers, maar is er een kleiner percentage die wel grotere afstanden aflegt. Maar er zijn heel veel, die ene salamander die ik daar getoond heb, ik 92 keer gevonden heb, sinds 2008 tot en met nu. Die heeft zich dus meer dan 90 keer laten vangen in een straal van 10 meter rond dezelfde boom. Dus het gros van de dieren, of toch heel veel, kunnen heel het leven lang dezelfde schuilplaats gebruiken. Dan ga ik eventjes verder kijken. Het loont sowieso ook de moeite om zelf de chat te bekijken, want er zijn ook mensen die al een beetje geantwoord hebben, of mijn antwoorden aangevuld hebben. Wij hadden larven in half oktober, is dat normaal gezien de klimatologische toestand nu? Dus ja, dat is heel normaal. We hebben redelijk veel water. De waterstand is nu best goed in vergelijking met dit jarentijden in de vorige jaren. En dus in principe zijn die vrouwtjes al aan het wachten. En van zodra dat er water is, gaan ze dan dat ook wel, kunnen ze dat ook wel gebruiken. Welke effect hebben strenge winters vorst op de larvenpopulatie? Ja, dat is ook een goede vraag. Niet zo gemakkelijk. En dat is eigenlijk een van de... dat sluit een beetje aan bij een van de redenen waarom ik na al die jaren nog altijd verder doe met mijn ene populatie. Wat dat soms... ik doe dat met hart en ziel. Maar soms is het invoeren van honderden, duizenden vlekkenpatronen wel een beetje afstompend routinewerk. Maar dus eigenlijk die invloed van strenge winters, maar ook van droge, warme zomers, dat is eigenlijk een reden om door te gaan met dat soort langlopend onderzoek. Omdat dat eigenlijk vragen zijn die een beetje kunnen aansluiten bij wat de invloed zou kunnen zijn van klimaatsveranderingen. Maar het exacte antwoord op de larvenpopulatie ga ik niet kunnen geven, moet ik eerlijk zeggen. Het is ook weer verschillend. In kwalgevoede waters valt dat best wel mee, omdat eigenlijk grondwater een vrij constante temperatuur heeft en dat je eigenlijk zelfs van die kwelgevoede poelen kunt hebben waar dat er zelfs geen millimeter ijs op komt. Dus daar zit eigenlijk met een vrij stabiel waterhabitat. Maar de meeste situaties is dat anders. Daar vriest dat wel dicht. En dan hangt het ervan af hoe dat een bodem van die waterpartij eigenlijk is. Is dat een harde bodem of is dat meer een dik bladerpakket waar dat ze wat dieper in kunnen wegduiken? In elk geval, vorige winter was naar in vergelijking met de laatste jaren best wel stevig. En dat heeft nu niet ertoe geleid dat er heel veel sterfte is. Integendeel, eigenlijk de natte zomer die we gehad hebben, heeft gezorgd dat eigenlijk watertjes die normaal gezien in juni al droog stonden, dat niet waren. En we hebben eigenlijk nu, als we zien wat dat we vinden in het veldwerk dat we nu gedaan hebben, eigenlijk een heel groot aandeel juveniele salamanders. Dus het is eigenlijk een goed voortplantingsseizoen geweest. Nu zien we de juveniele daarvan, maar eigenlijk is dat dus de oogst van het vorige, van de vorige periode van september tot april. Dus die droge zomers is ook een andere affaire, maar dan gaan we dus ook dieper in proberen te graven door te kijken naar de langere tijdsreeksen die we hebben. En te kijken naar seizoenale verschillen in de overleving van adulte salamanders. Om te zien of er dus meer sterfte is geweest gedurende die droge, warme zomers. Onder andere. Dan vraagt er iemand hoe verspreid was de vuursalamander in het Vlaamse landschap, historisch gezien? Ik heb dus over de voerstreken en het West-Vlaams Heuvelland gesproken, maar zijn er nog meer? Zijn er veel kansen om deze gebieden te herkoloniseren? Het huidige Vlaamse areaal van die soort is heel versnipperd, dat is duidelijk. Hè? En waarschijnlijk was heel de Vlaamse Ardennen één continue monsterpopulatie vroeger.
Alhoewel dat er nu nog redelijk goede uitwisseling is van individuen en dus ook genen tussen bepaalde populaties, vermoeden we. Maar dat gaan we zien in ons genetisch onderzoek. Waarschijnlijk was de verspreiding in Vlaams-Brabant wel iets groter dan wat we nu zien. Maar het probleem is dat met soorten die bij nat weer 's nachts rondlopen, historische gegevens ook niet altijd zo'n goede weerspiegeling zijn van wat er vroeger was. Of dat die gebieden vlot gekoloniseerd of gekoloniseerd kunnen worden, dat valt dus een beetje tegen, omdat we met zoveel fragmentatie zitten. En dus dat rechtvaardigt in mijn ogen wel om translocaties te overwegen. Omdat dus de kans dat vuursalamander op eigen houtje het West-Vlaams Heuvelland of de voerstreek zelf zal koloniseren, is niet zo heel groot. Ook al zitten ze soms wel echt dichtbij, want in het Vlaams Heuvelland zitten er bij wijze van spreken nog tot vlak tegen de grens vuursalamanders in Frankrijk. Alleen maar ja, het zijn dieren met een kleine actieradius en ze leven lang. Dus ze hebben niet zo heel veel nakomelingen. In tegenstelling tot sommige andere soorten die kort leven en heel veel jongen produceren, zorgt dat ervoor dat we dus, als we het op een natuurlijke manier willen laten gebeuren, dat we heel veel geduld moeten hebben. En daarom is het wel aantrekkelijk om dat proces een beetje een handje te helpen. Dan vraagt er iemand, hebben jullie een idee hoe lang de populatie zal geïsoleerd zijn? Dit lijkt me toch al meer dan 100 of 150 jaar zo. Of heb ik het mis? Ja, dat klopt, zeker. Hè. We hebben de fameuze Ferraris-kaarten en ook ander kaartenmateriaal waaraan we kunnen zien wat de leeftijd is van bepaalde bossen. En die fragmentatie gaat heel ver terug. Maar ook daar gaan we eigenlijk kunnen staven aan onze genetische, toetsen aan onze genetische resultaten. Omdat dus eigenlijk de differentiatie genetisch, dat je daar eigenlijk een klok kunt naast leggen die je gaat vertellen van hoe lang zijn die eigenlijk al geïsoleerd van elkaar. Worden er in Pays de Colline ook tellingen uitgevoerd ten zuiden van de Vlaamse Ardennen, vraagt er dan iemand. Ik weet dat niet van buiten. Er is sowieso ook in Wallonië iets dat vergelijkbaar is met ons meetnet in Vlaanderen. Maar ik heb daar eigenlijk niet zoveel weet van waar dat ze precies dan wel of niet monitoren. In Wallonië is sowieso de soort veel wijder verspreid. Dus wat dat wij doen, namelijk nagenoeg elke populatie opvolgen via monitoring, kunnen ze daar sowieso niet doen. Ten meer omdat eigenlijk het aanbod aan vrijwilligers, zoals bij veel soorten blijkt, eigenlijk veel lager is in Wallonië. Maar als Johan, als je mij die vraag eens per mail zou willen sturen, dat ik het niet vergeet, wil ik wel eens navragen. Dan is er iemand die vraagt in verband met buggen uit het bos of dat er exotenbestrijding wordt overgelaten aan ANB of Hila hier ook druk op zet. Of is de voortplanting in het bos vooral in de bosbeek delen zelf en niet in de poelen? We hebben nu niet zo heel specifiek idee over waar dat de larvenverspreiding zijn in buggen uit het bos. Het zou heel goed kunnen dat de meetnetvrijwilligers daar beter zicht op hebben dan ikzelf. Maar sowieso worden er ook bospoelen gebruikt daar. Absoluut. In buggen uit het bos en in de meeste bossen, waar het er gezonde populaties zijn, worden heel veel worden eigenlijk bijna alle types van watertjes in het bos gebruikt. Maar of Hila nu echt druk zet over exotenbestrijding in vuursalamanderhabitat. Ik moet opletten wat ik zeg, maar dat is nu niet echt een enorm groot probleem. We zien eigenlijk zelfs dat sommige bossen die waarschijnlijk historisch een andere samenstelling hadden, maar nu Amerikaanse eiken zijn, dat dat op zich niet zo'n ramp is voor vuursalamanders. En dat zou kunnen te maken hebben met het feit dat dat eigenlijk net zoals beuken en inheemse eiken ook bladeren zijn die trage afbraak kennen. En dus door die trage afbraak dikke humuspakketten hebben. En toch voldoende ongewerveld leven huisvesten, waardoor dat die salamanders eigenlijk alles vinden wat dat ze willen. Maar als er iemand anders van de sprekers mij wil aanvullen of tegenspreken over exoten en zorgen daarover met betrekking tot vuursalamander, mogen ze dat zeker doen. En hiermee ben ik helemaal onderaan
komen bij het, in het chatvenster. Ik zal eens op de klok kijken ook. Het is bijna 9:30. Dus tenzij dat er nog iemand een prangende vraag heeft, kunnen we misschien stilletjes aan afronden. We hebben nog een vraag, een poll eigenlijk, voor onze deelnemers, Jeroen. Klopt, maar dat kan jij misschien toelichten, Sam. Ja, we dachten dat het misschien wel eens een leuk idee zou zijn om het onderwerp van onze volgende webinar aan jullie te vragen. Wat dat jullie het interessantst zouden vinden om als volgende soort te behandelen. En we gaan dan een keer meteen proberen. Het is de bedoeling dat jullie gewoon op één van de soorten klikken die zo meteen in jullie venster zal tevoorschijn komen. En dan gaan wij proberen onze volgende webinar rond die soort te organiseren. Als het goed is, is die nu zichtbaar. Dus hebben jullie even de tijd om te antwoorden. Een derde van de deelnemers heeft ondertussen geantwoord. ...86% heeft geantwoord, dus we zijn er bijna. En nu lijken de antwoorden een beetje te stoppen. Dus we gaan hier de poll sluiten en dan gaan we meteen eens kijken wat het geworden is. Als ik het meteen goed zie, dan is het boomkikker die met 22% van de stemmen wint. Dat lijkt zeker doenbaar. Dus dank u wel om te stemmen. En wij gaan daar ons best voor doen. Oké, er kwam ondertussen nog een vraag in de chat. Maar Loïc heeft daar al op geantwoord, zie ik. Dus ik denk dat we dan afscheid zullen nemen van elkaar. En dan hopelijk zien we elkaar terug op een volgende editie die waarschijnlijk over boomkikker zal gaan. Er komt nog een hele reeks lofbetuigingen in de chat, maar geen vragen meer, denk ik. In elk geval bedankt voor de appreciatie. En wij zijn ook sowieso van zelf, van het format. Dus het zal zeker niet de laatste editie geweest zijn. Want anders was de poll bezigheidstherapie geweest. Oké. Okay. Is er nog iemand van de andere sprekers die nog iets, een ei kwijt wil? Of een larve? Nee, ik denk dat we kunnen afsluiten.